15 en 17 meter ligt. Nou, het weer daar. Nou, dan kijk ik wel even vooruit. Als ik naar die vlagtijd hebben we de wind. Dan heb al die dieren boerskagelen. In de rug. Ik had gerekend op zuidenwind, maar hij draait naar het westen. Test 1, 2. Hallo, hallo, hallo. Morgen wordt het een stuk minder. Gerrit, was er even wat zeggen in de microfoon? Ja, inderdaad. Goedenavond, goedemiddag. Te laten verlopen. En ook namens ons, denk ik, in de commentaarbus wensen we alle deelnemers. Beide doen het. Oké, want ik ga geen koptelefoon, dus ik mag best wel spannende wedstrijd. In een aantal groepen is het een open strijd, in sommige groepen ook niet. Is er een duidelijke favoriet? Daar komen we vanzelf op terug. Nou, soms heb je gewoon, denk ik, die wil je allemaal wel in de finale hebben. En dat kan gewoon niet, want er kunnen er maar 3 in, of 5 bij de senioren. Maar er zullen gewoon mensen afvallen. springen ze bij de topklasse dan wel in 2 groepen moeten. Ja, dat wel. Ze springen net trouw, hè. Als het teken van Sietse Bosma dat hij los wil gaan, dan gaan we ook los. En worden de stokken gezet. En dan gaan we starten bij de meisjes met Hanneke Wester. Voor haar wordt de stok neergezet door inderdaad, wat je zei, je Klaske meteen in actie. Daarvoor Hanneke Wester. Op de middelste stand Wietse Steensma bij de jongens en bij de senioren, dus Rutger Piersma. Om bij de eerste te beginnen, Hanneke Wester wist tijdens vooral dit seizoen, maar ook vooral tijdens de Friese kampioenschappen te verrassen door daar 14,99 te springen. En daarmee een persoonlijke recordsprong. Zij had daar de Friese titel mee kunnen pakken, waar het niet dat Federisme. Goedemiddag, van harte welkom bij het Nederlands kampioenschap vierleppen in Zegveld. Zegveld, zei ze, waar leidt dat dan? Nou, dat leidt in de provincie Utrecht, in de buurt van Woerden. In Lietsdwarpke en nog een vrij jonge accommodatie. Stiert nog maar een aantal jaren. En hier zal dus het Nederlands kampioenschap plakvinden. De 48 beste leppers van Nederland ben uitnoegen om hier te strijden om 5 gouden medailles. We hadden de categorie senioren, vrouwen, junioren, jongens en famkes. En we beginnen dadelijk op Traaienskonsen met de categorie famkes, de categorie jongens en de tweede groep van de senioren. De eerste die in actie komt is Wietse Steenstra namens de jongens Wietse Steensma. Maar ik zei ze, die begint in elk geval met een sprong naar de andere kant van de accommodatie, maar zal nog net tevreden zijn. Mijn naam is Freek Wijma en ik zal van de middag together met Gerrit de Boer verslag doen. En je zegt we dat Hanneke Westert bij de famkes heel aardig begint. En dat aan de andere kant van de accommodatie, dat Rutger Piersma ik zijn eerste droege sprong achter de namen krijgt. En dat betekent dat we los binnen alle deelnemers die hier op het papier staan, die mij het 3 keer springen. En de beste daarvan krijgen straks in de finale nog een extra 2-tal sprongen om uit te matchen waar hier de gouden medailles binnenhelpt. Nou Gerrit de Boer, voor mij persoonlijk is dit een totaal nieuwe accommodatie. Hier sto je ons west. Nee, ik meen eerst van al, maar toen ik weer, toen wist ik wel zeker dat het net zo weer. Dit is voor mij een volslijn nieuwe accommodatie. Leidt je er echt helemaal midden in het land. De wind had redelijk vrije spul, maar komt redelijk van achter de battenouw. Dus dat liep het net een geweldig invloed te hebben. Dan van de zorgen naar de vlag en dan de grote heugwerker die het hier bij het terrein stiert. Dan stiert die vlaggen inderdaad oer het terrein heen. Dus de springers had de wind in de regen. En dat zou in feite gunstig wezen wel, Marten. Want toen Jacco de Groot hier het Nederlands record sprong van 2021 hier direct een windje in de regen, begreep ik. Ja, dat klopt. Maar wat wel nij is, dat jij je van de mensen die hier altijd werken, is dat de wind normaal sprutsen altijd skeen van achteren uit de orenhoeken komt. Ja, hij komt toch wel een licht beetje van zien. Dus hij zei, het zou me niks verbazen dat ik de Hollanders Joert toch wel even een stukje matten naar de juiste staan van de pols. En hoe volle rekening moet je houden met de wien of net. Want wien, dat staat er. Ja, absoluut. En door zei ze het inderdaad goed. En we kennen het heel goed aan die vlaggen zien vanzelf. Wilst er werd bij de middelste categorie toch weer een flinke verbetering is van de afstand die in de eerste sprong deelt zet water of iets. Mark van der Horst weer dit. Die weer Mark van der Horst. Maar dan zie je inderdaad dat er iets beetje skeen op de baas stiert. Nou ja, dat betekent dat voor de leppers dat ze even ziekje matten, denk ik. Ja, en daar is dan van de winst.
Grote slagen. Nou, ik het eerste Hollandse Famke naar de andere kant. Talina van der Wind. Merk je ook dat ze mooi recht die stok inspringt. En op nota gaan de deelnemers redelijk rjocht naar de andere kant. Gaat nog wel een beetje aan de vlugge kant, maar ja, dat had alles te krijgen zelfs met het feit dat ze er even in komen matten. Wedstrijd opbouwen willen. Ja, dan we toch even hoe het aantal deelnemers krijgen. Je hebt iets wie het altijd zei. Als je een NK hier, dan hier je 48 lepers werd van 24 uit Holland kwam en 24 uit Friesland. Maar dat is net meer zo. Het is nou zo dat op basis van het klassement jongen wordt wat hier om meiden van mij. Met die restrictie dat er van de Frieske boen op zijn meest 3 deelnemers meiden van mij. En dat is in een aantal categorieën echt het geval. Ik neem eerst even de sprong van Mike Baks mee. Die springt bij de tweede groep senioren. En die zet hier de eerste 4 afstand wel. 8 meter, dat begint er op te liedje. Maar ik maak mijn verhaal even aan, want hadden we het even sjoggen naar aantal deelnemers bij de senioren, dat zijn er 16 in totaal, daarvan 9 uit Holland en 7 uit Friesland. Bij de vrouwen 3 uit Friesland, 5 uit Holland. Bij de famkes, de enige categorie waar dat oorsom is, 5 Frieske vrouwen en 3 Hollandse. Maar ook bij de junioren en de jongens 3 Frieske deelnemers en 5 Hollandse. Dat betekent dat gemiddeld zonder in Holland dus 4 leerd wordt. Dan wil dat niks zeggen nog over het tal gouden medailles wat aan verdeeld worden moet. Want ja, op papier, als je 3 deelnemers hebt, kun je 3 medailles winnen. Maar het zegt misschien toch wel wat over de kwaliteit, hè? Het zegt absoluut wat door de kwaliteit, maar ik vind het een beetje ingewikkeld om dat wat in te schatten. Want we zorgen dat de Hollanders over het algemeen in Holland wat verder springen dan de Friesen dat doen. Als ze dan naar de Friese schaatsen komen maar uit zijn Burgum, dan springen ze zo 4 net. Dus je vraagt je wel af die vergelijking wel helemaal eerlijk is. Heb je dan niet altijd door? Nou, dat is in elk geval nieuwsgierig om dat Joert aan het einde van de middag even in kaart te brengen. Wat wel duidelijk is dat het Nederlandse koor senioren op naam staat van een Hollander, Jacco de Groot. Die leefde dat hier in 22 meter 21. Wat echt duidelijk is dat er bij de junioren 1 junior 4 bovenuit steekt. Dat is Renier Overbeek. Die leefde het Nederlandse record 21:38 in Burgum, per winkelin. Dat is de grote favoriet daar. Maar bij de jongens en bij de vrouwen en bij de famkes had Friesland wel degelijk echt troeven in het ijzer. En met name bij de vrouwen zelfs, want daar hebben wij ons eigen Nederlands recordhoudster, Marit van der Wal, is daar de grote favoriet. Ja, ik denk dat het toch wel in de meeste categorieën een mooie strijd om zit te komen. Nou, prima afstand op. Ricardo Fay zeggen we daar landen. Dat blauwe balletje ligt op de plek. Voormalig Nederlands kampioen bij de junioren. Ik denk het eigenlijk niet. Het balletje ligt nog voor de lijn. Ja, ligt op Rutger Piersens afstand. Nou, die hier nog net een heel bijzondere Dat zal sprong. veranderd worden. En ik op de oorenskansen stien weer Hollandse deelnemers klaar. Het komt nog tot 12,59 meter tot nu toe goed voor een tweede plekje. Maar we zullen eerst 1 ronde afwachten. Ik heb je ook nog even melden dat bij de famkes Hanneke Westert, de eerste deelnemster, tredje 26 noteerde en voorlopig daarmee de vierde is in die groep. Jong famke nam een krek tredje hier. En hier zullen we naar Harmen Timmerarens. Die Eerste hut oer. Ja, die keert de vlug oor en dan kan je net klimmen, krijg je er geen tijd voor. En is de sprong eigenlijk verspillen. Laura Maaien, die had het gele shirt aan, dat wil zeggen dat zij in Holland het beste famke is. Maar in Friesland is ze net in de top 15. Dus in deze categorie lijkt echt de grootste optie voor meerdere medailles. Tot 16 is te bereiken, zelfs 14e werd in de poleplaats competitie. In totaal dan. En daarbij doet hij gewoon mee. Klasgenauta zullen weer de pols aandroeg in en dat docht ze voor Lisse van der Knaap.
Ja, en Klaske Nout is natuurlijk een oud lepster. En het bijzondere is dat zij nog altijd houdster is van het NK-record. Dat staat op 16 meter 31. Het zou me verbazen als dat na je nog zo is. Maar zij is nog altijd de eerste vrouw eer op een NK. 17,5 meter moeten gaan bij de jongens. En dat weet Peter Faber, weet dat ook. Hij kan dat dus. Dan zei dat hier. Paul van Meijeren. Dat is de man hier uit Zegveld. Die springt letterlijk een thuiswedstrijd. En die zit heel aardig in de stok. Ja, die begint hier heel aardig. Komt in de buurt van het baltje. In de buurt van die 18 meter. Eerste sprong wordt nota. Staat op naam van Mike Baks. 1860. En dit is voorlopig de nummer 2 positie. Ja, wat dat dan hier natuurlijk bij die senioren is het altijd een beetje het gevoel dat je een soort voorwedstrijd hebt. Maar ja, bij een NK is dat toch wat anders. Want er zitten toch een aantal knapen tussen die het gewoon in die 20 meter springen kennen. Dus wat dat betreft mij het wel in de gaten houden. Ja, we hebben gelijk in die eerste groep een Wilco van Amerongen, PR 2128, een Isbrand Galama, PR 2121. Ja, als zo'n afstand Jerry springt, dan haast een hele goede kans op finale. Wat kan Lisse van der Knaap? Wat kan die snelheid? Die had een geweldig begin. Die dundert je 4 hoe dat balsje heen. En die maken al grote indruk in de laatste wedstrijd van de nationale competitie. Waar ze persoonlijk record op persoonlijk record liepten. Het stiert op 1469. Ze gaat hier 4 uur het balsje heen. En ze neemt dus je brutaal de leading bij de Famkes. En deze man, Peter Faber, leeft namens Gripsjerk in Friesland. En hij begint heel aardig in de buurt van het balsje. Hij is de man die het de laatste weken in vorm is. Die het zijn persoonlijk record opgekrikt had intussen naar Santje Santig. En hij maakt namens Friesland de ere hierheen houden. De Grenslander in Frieske Tjenst, Peter Faber. Freek Kramer dan bij de senioren. Vorig jaar werd hij Nederlands kampioen. Nou Gerrit, dan zullen we hier een Freek Kramer in de tweede groep springen. Maar dat is natuurlijk in potentie een jongen die ik zei in de eerste groep zitten kent. Hè? Ja, absoluut. En dat is een jongen natuurlijk op zijn kampioenschap. Hij had nou zijn persoonlijk record net zo lang lien verbeterd dat 20 nieuwe Sander. Dat is natuurlijk een jongen die gewoon altijd erop aankomt. Heel vier kennen dat alles mij zit. Dus het is wel nieuwsgierig om te zien hoe hij hier de wedstrijd hier bent. Want hij heeft een beetje een gevoel hoe er iets in de wedstrijd zit en hoe het er in zijn vel zit. De eerste sprong van Freek Kramer. Kan hij hem direct door de punt krijgen? Nou, het lijkt heel aardig. Hij gaat in elk geval oer het balsje heen. En dan gaat hij dus richting de 9 meter. En dat is een heel mooi begin voor Freek Kramer. Laten we net vergeten, verleden hier waard hij in Burgum Nederlands kampioen bij de junioren. Toen mij een Fries record, dat is nog altijd een Fries record, van 2044. En hij is eerste is junior. Wat gebeurt hier met Susanne Mulder? Nou, aardige sprong. Maar net oer het balsje van Lisse van der Knaap. En die steert voorlopig op kop met 13 meter 83. Lisse van der Knaap uit Friesland op 1, Hanneke Westert, ook uit Friesland, op 12 voorlopig daar. En Tirza Bosma met 12,59 op 3 daar bij die Famkes. Die categorie die leidt op schema. Freek Kramer, die 9 meter 24, dat is natuurlijk toch een prachtige afstand om mij te jippen in. Dan tel je mij, dan weet je dat het kan. Roy Velers, die maakt het meters, ja? Ja, die neemt de leading oer daar in de juniorengroep. Peter Faber noteerde, die krijgt 16 meter 30. Maar dit gaat al richting de Santje meter. Dat is de jongensgroep vanzelf. Ja, maar goed, als ik zie naar Rutger Haanstra, die zit in deze jongensgroep, die had een PR van 1820. Dan denk ik dat het nog wel wat verder gaat.
En Lico zijn de omstandigheden binnen natuurlijk prachtig, maar die wien wat skeen van achteren. Ondergewaardeerd in die zin, dat heeft hij zichzelf ook aangedaan. Hij is in het eerste Een batter die het eigenlijk jeder bouwt is als de batter in Burgum. Maar bij de Burgum is wel een protten en jongen haar. Qua maten, de hechte van de schans, de diepte van het water, de hechte van het zandbed. Ze ziek je de grenzen op met wat ken en de prestaties die binnen hier haast maximaal zou de accommodatie erbij leidt. Misschien naar een beetje een matte nationale competitie voor hem. Intussen toch nog wel aardig publiek hier op de tribunes heen stroomt. Want het we natuurlijk even afwachten hoeveel je kan, maar het is toch redelijk volstroomt. Eromheen zitten aardig wat mensen, hoeveel het werkt net als katten. Maar ik denk een zo'n 1500 mensen dat we daar wel ongeveer op uitkomen. 1000 à 1500. Wilco van Amerongen. Dat gaat mis. Dat is dan zijn jongeman die dit hier in een oer de 21 meter leeft. Het weer een heel groot talent altijd in de jeugd, in de junioren. Had een paar hele zware knibbelblessures aan. Hier nodig gaan om te revalideren, maar hij kwam dit hier al tot 21-28. Maar dat kwam er in deze sprong helemaal net uit. Misgreep, leert hem herinneren. Maar hou die naam in de gaten, Wilco van Amerongen, want die is wel de regerend Hollandse kampioen. Omdat hij daar Jacco de Groot toch versleet bij een 20 meter sprong. Ja, hoe je het wend of keren, Freek. Je moet het op het dag zelf wel dwaan en als je het net doet, dan ben je titel kwijt. Attentie voor Rutger Haanstra, de Friese kopman bij de jongens. Kan die direct je wat schellen? Ja, zeker kan die wat schellen, want dit is een geweldige uithaal. En dit is hoe we hem dit seizoen al zo vaak zien. Heel makkelijk, licht klimmend, mooi rechthoer. En die lid voor het even zien waar hij in van komt. Dat is namelijk maar één kleurmedaille en dat is de gouden. En hij deelt hier de eerste mentale tik uit. Dit is een midden-insprong van Pietrix Westra, Burgum. Toch echt een van de favorieten middenvankers. Zij had al een PR van oer de 15 meter. Maar nou even net. Maar wij zijn vanzelfs benijd naar de oorstand van Rutger Haanstra. Stokje zit nog in zandbed. In de stok terecht en ging daardoor dus ook heel erg snel. Maar ik ben heel erg benieuwd naar de afstand van Rutger Haanstra. Wat komt er dadelijk op het boord? Wilst Femke Rispers kleest dit bij de vrouwen? Ja, zeker. Rutger Haanstra nog geen persoonlijk record, maar wel de eerste 18 meter. 18 ja, meter. Rutger Haanstra die begint hier gewoon bij een sprong oer de 18 meter. 18 meter zien, dat is eigenlijk maar vlak onder zijn persoonlijk record. Dus de trend is zet. Rutger Haanstra leidt echt op medaillekoers. Ja, dat is natuurlijk een prachtig mooi begin van Rutger Haanstra. Deze afstand stiert en daar kan iedereen maar zijn torsken op steken bieden. Dus dat is voor hem een mooi begin. Ja, wat ken Isbrand Galema? Die zit notabene in de tweede groep. Kijk, en Isbrand Galema komt ook ken iets die hier in de stok of niet. nou, nog net. Natuurlijk komen ze sowieso wat lager in de Die stok. hier een heel sterk seizoen had, een heel skoft eigenlijk tot en met de laatste wedstrijd in de Friese trui hebt. En toen weer er een Theo's Hopma die hem uit die trui hebt. Ja, maar zo'n die tijd is Isbrand ja, wat ontkwakkeling rek. Ja, op het FK gaan we zelf ook net. Hellen de finale net. Het ziet al in net goed, het zit net mij bij hem. Krijgen we de feeling een beetje kwijt is. De beste man in het Hollands. Maar goed, hij weet, ik had truien sprong, de Ian is nou West, nou die kan er aanschreeuwen. En hij mat in steert achter worden om straks toch een onval te doen op die finale plakken. Het zou me niks verbazen dat er een 20 meter nodig is om hier bij de 5 beste senioren nu te komen. Op de middelste batten zullen we de Hollandse kopman Guus Hoogland. Had een PR van 18 meter 01. Die maat dus al 4 boven hemzelf uitstiegen om Rutger Haanstra nog voorbij te komen. De druk lijkt nou al bij Guus Hoogland. En hoe gaat die daarmee om? Maar ja, er komt eerst Femke Rispers denk ik nog op schans hier, want die zelf wil jeder springen nog. Bij de Femkes, bij haar persoonlijke record van 16 meter nieuwentje. Duidelijk ik hier. Nou, ze zullen naar elkaar hoor. Even zien, ja, hebben we toch Femke. Wat kan Femke Rispers in haar eerste FK-sprong?
Zij had hem moeten in de punten. Ze kan 40 meters pakken. En Sjurk even. Zij verpulvert die afstand. Jongen, mij wat een gemak. Het is een fenomeen, hè. Zij had ik als enige in die hele Famkesgroep een PR boven de 16 meter. Beelst Guus Hoogland zijn eerste sprong een heel eind uit koers gezocht. Hij gaat dus in de wachtkamer zitten, maar Femke Rispers neemt hier echt een voorschot op die titel. Want welk Famke mag hier ontaak komen? Ja, maar dit is wel, nou ja, je wijst daar wat joggen, dan zit je toch in die 15 meter rond. En dat is natuurlijk een indrukwekkende afstand in die Famkes categorie. Dat telt mij. Bobby natuurlijk ook mee aan het Nederlands kampioenschap. Bobby Zwaagman is dan de laatste Frieske lepper in die eerste groep. En die liet voor een heel eind naar beneden. En zelfs Bobby Zwaagman, wij zien hele snelle klimmen, kan daar niks meer om corrigeren. Nee, ik voor hem een wat matig begin van Sien NK, maar schreeuw hem nooit aan. Femke Risper die zet er toch 15 meter en Soondel. Nou ja, dat is in die, zoals ik al zei, in de Famkes categorie is dat een serieuze afstand. Ze had wel zelf wel een persoonlijke record van 16 meter nieuwtje, maar ja, daarmee steekt ze 4 uit boven de rest van de Famkes. Dus zij zet wel heel duidelijk de toon hier. Ja. Alle oren Famkes moeten een dik persoonlijk record hebben om Femke nou al voorbij te kennen. Dat zei het wat. Haar laatste hier bij de Famkes. Zij gaat naar de vrouwensgroep. Maar ja, in deze vorm, dan kun zij daar echt direct mee van het podium plakken. Want dat je 16 meter leppen kennen, dan ben je een hele grote. Tweede ligt daar dan. Ja, daar staat Hanneke Westert, achter Klaske Nauta, de trainster. Hanneke Westert leeft op het FK lieke virus Femke, namelijk 14,99. Dat weer voor Hanneke Westert een PR, maar voor Femke Rispers net alleen een. Femke had 12 sprong weer verder en daarom is zij Fries kampioen. Wat wie dat een bijzondere sprong, want ze stonden zelf versteld van dat het gebeurde hier in de gaten. Haar stok stond heel daar stil. Zie je duidelijk nog nooit op die manier in de stok zitten en schrok er zuiver wat van dat ze Safia kwam. Want ze hiermee een knappe uitsprong zelf nou wel verder kennen. Denk ik. Nou, op alle schansen staat nou een Fries kleer, want we zijn weer bovenaan de lijst. Van deze groep wordt het de tweede sprong. Hanneke Westert bij de Famkes, Wietse Steensma bij de jongens en Rutger Piersma bij de senioren. Nou, Steven Gokken waar het als eerste begint. Maar ik denk dat in de eerste ronde sprong ik haast al je gelijk dan weer dat Wietse Steensma bij de junioren als eerste gaat. Ja. Nou, Zegveld leent zich daar wel voor. Dat wordt hem net. Dit is weer net een sprong om naar Hoester te schreeuwen. Rutger Piersma mag dus over. Hanneke Westert, wat doet die? Die gaat weer rechtdoor, maar gaat wat te vlug. En daar gaat Rutger Piersma. Nou, die gaat al wat verder. Kwam in zijn eerste sprong tot 16,86. Zesde plakje in de tussen gestaan. Nou, dit zal net volle verder wijzen. Wat het al verder is. Het is wel opvallend dat deze drie springers krekkers in de eerste ronde haast al tegelijk springen. Veel te horen aardig achter maar aankomen. Ja, had ik maar te krijgen dat ze die eerste ronde helemaal aanmeidje. En dan alle keer weer tegelijk beginnen. Als je altijd gewoon om beurten terugspringt, had je dat net. Maar dat is toch altijd nog een euvel in de vierlepperij. Als je het een beetje beter plannen, dan kan elke lepper een minuut na elkaar makkelijk springen. En dat betekent dat deze schans wel ligt. Hij won 1 van de 3 wedstrijden die hier in... Maar kijk, daarom was je in vreemd wat je van mij die mogelijk is. Want in alle 3 categorieën staat er nou al een fatsoenlijke afstand. Een afstand die gewoon meetelt voor het kampioenschap. En dat al hier in die eerste ronde. Ik ben benieuwd of dat hij meteen al een aanval gaat doen op dat blauwe balletje. Ja, de verwachtingen binnen Heeg. Burgum is op dit stuit naar die onvoorstelbare laatste wedstrijd in de nationale competitie. De Battermei het heegst aantal meters op één wedstrijd lept. Ja, wat wil je als je daar Nederlandse records hebt bij de junioren en de vierste sprong ooit bij de senioren. Dikke centimetersprong bij de vrouwen, ja dan telt het aardig op. Maar Zegveld
Had extra reputatie. Nou, dit gaat nog wat stroef bij Mark van der Horst. Op deze wijze zal hij hem net melden kennen in het geweld om die finale plakken. Stiert voorlopig op een vierde plak. Talina van der Wind. Een hele mooie afstand. Gaat lichtelijk uit koers. nog niet helemaal uit. En ik denk dat ze Ja, in die famkescategorie, in die jongenscategorie, zoals ik duidelijk. Dat een aantal zit heel soms drie in de stok, had al een techniek dat er rondkomt, maar had nog even een skoftje te gaan om het echt onder de knibbel te krijgen. de eerste sprong dus van Rutger Piersma. Mike Baks, een van de jonge mannen uit Holland die hem op het allerlaatst nog kwalificeren mast voor dit NK. Mark van der Horst komt nu tot 15 En dat in de vierde 34. nationale Daar competitiewedstrijd gaat oprijden. En hier kijken we naar Mike Ja, Baks. sierlijke uitsprong. Het is even voor de show, maar de kermis er niks voor. Het ziet er mooi uit. Tot hele verre afstanden zal leiden. Nee, dit was niet Ja, en dan Mike, behalve de Missio misschien een paar namen die in Friesland heel hoog in het klassement eindigen binnen. Ik neem de nummer 3 bij de vrouwen Sigrid Bokma. En ik en haar broer, Sietse Bokma, die zit ook in de top 4 bij de senioren. Die winnen hier net omdat ze in de nationale competitieronde te volle wedstrijden mist om verschillende redenen. Sietse die rekken blesseerd in Boetenpost. Leert het FK aan wol, maar die voert. Daar zie je een snee in die rekken ontstoken. Hij miste daar toch 3 nationale competitiewedstrijden. En in de laatste in het Heidenskip moest hij toen 4 keer een afstanddeel zetten. Nou ja, goed, zijn eerste sprong hier toen al te wetter, dus dat weer einde oefening voor Sietse Bokma. En voor zijn zuster, wie het helemaal sneu, want die zal naar Wageningen te studeren, hier introductieweeken, Koernet meedoen. Moest dus ook in het Heidenskap 4 keer erop springen, maar ging ik hier naar het tweede sprong te wetter. Dus die 2 absolute medaillekandidaten ontbreken hier op dit NK en dat maakt het toch wel een grote discussie los van wat is nou het effect van zo'n nationale competitie op deze selectie, want wij vernemen hier in het peloton dat er opscoren is. Ja, maar ik denk dat daar wordt vast nog wel even een zien, denk ik. Want het bloot natuurlijk raar dat een aantal toppers gewoon op die wijze net aan deze wedstrijd meedoen kennen. Wil ze gewoon meespringen voor het kampioenschap. En dat mij eigenlijk net gebeuren, is mijn gevoel. Nee, en volgens mij staat er toch ergens in de reglementen dat er eventueel zelfs nog wie plakken binnen. Nou, daar is echt geen gebruik van maken. Dus ik vermoed dat er van de winter nog wel wat discussie komt over de selectieprocedure naar dit NK. We pikken het weer even op bij Ricardo Fay. Nou, een van de eerste wiertsprongen. Zo volle hebben we nog niet jong, Gert. Nee, ik ken mezelf net hier zien. eerste Dit is de eerste. Hebben we nog niet gehad. Nee, dit is de eerste wiersprong. Bijzonder. En hij die ik nog haast mee opzet. Ja. Nou. Ja, Joert, maar dit waar is misschien net vervelend om in het water te vallen. Bij een protewedstrijd is dat vaak natuurlijk waardeloos dat je dan weer wierd bent en je weer opladen moet. Maar ja, Joert, wil je er net kort van. Die anderen niet komen. Nou, die zijn dan ook even aan het trekken gekomen. Hier even 4 jeppen voor dummies. Deze wedstrijd is opgesplitst. Nou, dat jouwt me de gelegenheid om even een tussenstandje op te nemen bij de vrouwen, bij de Famkes mag ik zeggen. Mijn stip op 1, Femke Rismus, 15 meter zoon. Op het tweede plak voorlopig Lisse van de Knaap, met die prachtige tredje 83. En op het derde plak ontnota Hanneke Westert van Drils, mij van Snits mag ik zeggen, tredje 50. De hele toptraaien komt op dit stuit nog uit Friesland. Bij de jongens, mijn stip op 1, Rutger Haanstra, 18 meter 10. Tweede plak is daar voor Roy Velers. Op eerbiedwaardige afstand 16,58 en derde is daar Peter Faber namens Griepsjerk 16,30. Ja, met de senioren daar staat nog altijd mooi op kop Freek Kramer met die keurige Njontje 24. Wat kan Harmen Timmer Arends in zijn tweede sprong? Nou,
Dit al wat vooruit, maar Snel naar de overkant. Het is natuurlijk de ik denk net genoeg is voor een top 3 plakje. Ja, we beginnen nu toch al een beetje zien wat ik eerder zei van bij die eerste categorieën, de famkes en de jongens. Lezen de afstand die zijn dozen sprong binnen, die lezen scherp. En dus is er al heel wat nodig om daar doorheen te springen. Zo gauw zal dat net gebeuren. Nee, de meeste deelnemers krijgen geen tijd om haar rustig in een wedstrijd te lepen, want de scherpe afstanden die komen voortdaligs op het boord. Maar hij is inderdaad nog niet binnen. En de Hollandse kopvrouw Laura van Maaien bij de famkes, die zit net in die top 3 op dit stuit. Arno Timmerarens op de middelste stand. Paul van Meijeren had had weer een aardige sprong. Hier Hier al 18:24 in zijn eerste sprong. Dat is dit stuit goed voor het tweede plak, mag ik zeggen. Want Mike Baks, de man met die mooie uitsprong van Iers Krekt, die hier in zijn eerste sprong 18:60 en stiert voor eerst nog tweede. Maar Freek Kramer, die dadelijk nog in actie komt voor zijn tweede sprong, had hij de leading met Nieuwtje 24. Dat leeft tot nu toe toelating tot die finale. Dus Peter Faber staat aan de goede kant van de medaille. Er wordt nog metten. Er gebeurt al een digitaal Sint-Burg. En aan de andere kant van het zonnebed voor u staat de commentaarbus van de Hollandse Boom. Met op het dak een prachtig LED-scherm, splinternij. Voor het hele publiek is voordadelijk zichtbaar wat is het PR, waar gaan we het over, wat is de sprong in de eerste, tweede, derde sprong. En dat is een noviteit die denk ik wat taghekt hè, onder wedstrijd. Absoluut, als je goede eigen hebt wel. Voor mij is dit zo'n krek wat er via voort. Ik moet even wat staren zo nou en dan, maar we hebben gelukkig wat andere hulpmiddelen. Wij toch het vrij gauw zien kennen. Maar ik denk dat het voor de meeste mensen in het publiek een prachtig mooi hulpmiddel is. Drie Friese deelnemers op de schaatsen hier in Zegveld. Op de middelste batter Peter Faber bij de jongens, maar eerst krijgen we Lisse van der Knaap. Die is verrassend begonnen in de wedstrijd en weer heel heeg in de stok zit. Jurre die verbetert haar weer. Dit famkes is in de vorm van haar leven, want ik in het heidenskip in die finale van de nationale competitie leepte ze al 2 persoonlijke records. En dit koorwolles voor de 4 meter wijze, hè? Straks de stop op, die ga ik helemaal uitklimmen. Die liet zien dat ze in een bloedvorm stekt. Lisse van der Knaap. Beelst op de middelste batten. Peter Faber. Hij ziet tweede sprong begint en dit zocht er. Dit zag er even heel mooi uit, maar hij loopt hem krek toch nog scheef. En hij is dus de tweede deelnemer die de wettermat. Maar hier ziet 3 ging in en als er dit nog een keer niet zien treden sprong, dan zit er nog wel vol meer in. Ja, 14 meter 49 voor Lisse van der Knaap, dat is natuurlijk een hele knappe sprong. Want dat record, het persoonlijk record van 14,60 wat ze deel zetten. Freek Kramer in zijn tweede sprong. En kan hij nog verder als die nieuwtje in 24? Jazeker! Jazeker! Hij bouwt zijn wedstrijd netjes op, al gang hij nog steeds te vlug oer. En zal hij straks toch wat meer wegen maken, want ik vermoed dat 20 meter nodig is om finalist te worden. Gerrit. Ja, daar ging ik zonder meer vanuit. Ik kan me net voorstellen dat er hier beneden de 20 meter in de finale komt. Dat kon op het FK al net. Oh, er wie er nog in loop, hè? Ja, alleen een Zwitserbond. Ja. Ja, Lisse van der Knaap dus. 14,49, dat is maar 20 centimeter onder haar PR. En zij mij nog een keer, minimaal in een keer, want ik denk dat zij hiermee finalist wordt. Mijn stip op de tweede plak, daar stier ze al, maar nou met een heel eind verder. En al die orenfamkes, die moeten eigenlijk al een beetje boven haarzelf uitstegen om daar nog in de buurt te komen. Ja, qua persoonlijk record zoet kennen, hè? Dus wat dat betreft moeten we nog even afwachten. Uit een sportief gezin in de Vlees is afkomstig. De vierde van 4 volgens mij. Sportief type, voetbal, schaatsen en dus gelukkig voor ons ook volgens Susanne Mulder bij de famkes. Die staat klaar voor haar tweede sprong. Staat voorlopig op het 4e plak met tredje 42.
En daar zal dus een dikke meter bij matten. Dit ziet er al beter uit. Ja. Zij pakt wat afstand winst. Toch. Maar het derde plak staat op tredje 40. Nou ja, kleed. Anneke Westert. Dat zou misschien gevaarlijk worden kennen. Ja, ze springt toch zo goed als een 14 meter, denk ik. Dan zou zij een plakje opscoren. Roy Veles. Roy Veles. Kan hij zetten dan 16 meter achter. De nummer 12 nota. Hij doet het er wel. En weer een aardige poging. Ik nog steeds een beetje vlug oer. Ik een beetje uit koers. Maar hij leert mij in de top van de jongensgroep. Stier al tweede met 1658. Zijn beste seizoen ooit. Nou, dan hebben we een meter 42 van Freek Kramer. Nou, dat is een keurige verbetering van die afstand. Maar ja, we zullen waarschijnlijk wel in de 20 meter springen watten. Dus voor zijn tweede sprong zal er toch wat verder. Maar dat denk ik wel de kans maatje op een finale. Wat kan Wilco van Amerongen nou? Die mat echt een eind verder, maar die gaat vierste vlug oer. Nou, dit is toch voor hem een chinvaller, want dit is wel de man die het in vorm weer de laatste weken. Voor het eerst Hollands kampioen aan. 21 meter en 1 centimeter. Dat weer een wedstrijd met Huddewien. Werd zij maar 2 keer in actie kwam, maar hij weer toen wel verder als Jacco de Groot. Hij kent het dus wel, maar op nota valt het mij nog net mee. Ja, nee, wat we ter nota zien had, dat wies er net op dat er iets in die had. Dus hij liet het nog voor dadelijk al aankomen op die tweede sprong, dus dat wordt heel dreig. Roy Veles, 16 meter 87. Roy Veles, die kwam nu tot 16 meter en 87. Verbetert hem dus met een centimeter 22. En blijft daarmee tweede plak op eerbiedige afstand nog altijd achter Rutger Piersma. Pieter X. Westra, die had nog voor de tweede keer een mannen insprong en een matige afstand. Die liet het erop aankomen. Ja, dat ligt er nota nog nergens op. Dat maakt in de laatste sprong echt beter. Nog 1 kans had ze om haar in die finale te plaatsen. En dat had ze eigenlijk wel thuis. Want zij is, boeten Femke Rispers, de enige die het ooit 15 meter leert had. Dus zij kent het wel, maar ze liet het nog net zien. Nou, daar komt Rutger Haastra denk ik dadelijk weer aan. Die stiert alweer clear. Ja. Tweede sprong. Kan daar nog wat bij die 18 meter te zien? Hij kan nu al beginnen te werken, ja, waarom net? Hij staat dik op kop. En waarom zal hij die lot dan net nog heger lezen voor al die oren? In feite had hij alle keer bonussprong, dus hij kan met aanwerken. Wel grappig om te zien dat hij eigenlijk achteroer hing en de stok wol hoe dat derde punt loopt. Maar hij doet er verder geen poging meer om te klimmen, dat zij er net meer zitten. Nee, hij wist dat een goede sprong er net in ziet. Maar ja, je wil ook net met zijn wiert omklaaien en alle keer rondslond. Dus hij zal wel denken, maar droeg naar de andere kant en de rest bewaar ik wel. Ja, gelijk had er vanzelf. Ja, en de finale die is voor hem wel zeker, ging ik vanuit. Want die sprong van 18 meter te zien, die stiert natuurlijk als een hoes. Isbrand Galema. Vliene hier nog de Friese kampioen. Hij had later ik wel zijn, gelukkig sprong de rest toen net z'n 4. Maar wat doet hij zelf? Tweede sprong, dit ziet er aardig beter uit, hè? Isbrand Galema. En kan er hem nou, ja, hij kan echt oer de 9 meter komen. Het is nog geen tapsprong, maar het is een hele verbetering. En hiermee viert hij toch de druk weer een beetje op. Sjostons reactie, hij is net helemaal tevreden. Moest in het laatst echt heel hut klauwen om nog die hand daar richting top te krijgen. Maar dit weer aanmerkelijk beter als zijn eerste sprong. Er zit volle meer dreiging in. Het kwam er nog net helemaal uit met het klimmen. Ik kreeg nog wat te vlug hoor. Maar het maakt hem toch wat moeite aan voor de laatste sprong. Want hij weet dat er een 20 meter waarschijnlijk springen moet voor die finale. Bij de jongens is dat enigszins rug gegaan. Straks zijn er heel veel goede. En dus stiert ook Femke Rispers alweer klaar voor haar tweede sprong. Ja, en zij had natuurlijk nog een doel. Want wat zou het mooi wezen dat zij in haar laatste jaar bij de Famkes dat Nederlands Famkesrecord nog overnemen kan van Marit van der Wal. Dat stiert op 16 meter 50. En dat stiert al een aantal jaren.
Zij is in potentie in die tot onkennen Matte Soer. Eerst gaan we kijken naar Femke Rispers. Tweede sprong van Femke Rispers. En waar gaat hij redelijk rustig oer? Nee, ze zocht al even naar beneden. Die heeft te vier in koers. Maar ze weet ongeveer waar de pol steen kan, want dat derde punt, daar zit ze heel mooi bij in de buurt. Nou de koers nog even. Kan bijna niet anders. Ook daarvoor zullen alle andere meisjes een persoonlijk record moeten gaan springen. Isbrand Galema, mij stip op het tweede plak. Hij noteerde 19 meter 22 en staat nou dus tweede achter Freek Kramer. Guus Hoogland bij de jongens. Die gaat nou aardig beter. Kan de hechte pakken en ja, dat wordt ik een hege centimetersprong. En daarmee leert hij hemzelf wel in het finale groepje van het rijden. Maar nog net voorbij Rutger. Nee, het lijkt wel dat er hem duidelijk naar een vers tweede plak springt op dit moment. Nou, kijk, we weten wel, als stelt niet, maar gaat dit rechtdoor, Wim, dan gaat ook Guus voorbij die 18 meter 10. Bobby had de vader goed in, maar het te bot. De eerste en het tweede sprong. De derde ronde zal moeten gaan gebeuren. Nog wat afstanden. Kijk, Guus Hoogland, 17 meter 61. Centimeter 60 noteren we voor Guus Hoogland. En die klimt daarmee naar een stevig tweede plak in de jongensgroep. Nog een heel meterke achter op Rutger Haanstra, maar 4 voor bijvoorbeeld op Roy Velus en ook op Peter Faber. Ja, en als je 40 centimeter rond je persoonlijke record springen, dan doe je het natuurlijk net verkeerd. Nee. En hij gaat nog een stuk uit koers, dus hij viel zelf wel dat er nog wel meer in zit. Rutger Haanstra aan kop 18-10, gevolgd door, u zag hem net, Guus Hoogland 1761. En een derde plaats is het voor de Hollands kampioen Roy Velus 1687 met nog 1 sprong te gaan. En iets minder belangrijk, maar toch, ja, ik bedoel, daar komt de kopgroep nog. Maar bij de senioren voorlopig Freek Kramer op kop. En dat betekent dat wij beginnen aan de tweede en laatste voorronde sprong bij dit eerste blok springers. Hanneke Westert voor haar derde NK-sprong. En welke kant gaat het uit? Oeh, nee, ze zocht het al. Nee, dat wordt hem net. En daarmee weet zij ook dat zij klaar is op dit NK. Want zij stier al vierde, daar komt geen verbetering in. Maar toch kunnen we zeggen dat dit jonge famke krijgt trekje niet aan dat hier al tweede wie op het FK. Nou vierde stiert op het NK, haar eerste NK in haar nog maar jonge levensleventje. Haar prima sjaalitten had. En van Hanneke Westert zullen wij de komende jaren nog een soort jaren denk ik. Dat is alweer bekend. Ja, Rutger Piersma staat klaar. Die zorgen voor een geweldige verrassing terug op het FK 2014 te noteren. Zijn eerste 20 meter sprong. Hij begint ons zijn tweede afstand, want die vorige afstand die mij er oerdwaan, de reden daarvan is mij even ontgang. En dit is officieel dus nog maar zijn tweede sprong. Nou. Hier is Santje 88 in zijn eerste sprong. Daar gaat hij nou net voorbij. Nee, dat zei het wat, Freek. Het is mij ook even ontsnapt. Want hij stiert net als een ongeldige sprong. Hij springt nou gewoon zijn tweede sprong. Kan hij daar nog een mooie verre sprong neerzetten? Wietse Steensma, die noteert hier net een vierde sprong. Dus ik Wietse Steensma weet nou dat zijn NK erop zit. Nee, 3 sprongen. Dan kan hij het publiek in. Voor Bobby Zwaagman staat er nog 16 meter 16 op de scoreborden. De andere afstanden gaan zo binnenkomen en wij gaan weer kijken naar Talina van der Wind. Het is al wel verbeterd, 12 meter 76. Maar heeft hier ook wel een meter gesprongen op deze accommodatie. Daar leent hij zich ook wel voor. En ze springt hier lekker. Stond je tegen de stelling aan of zit als je de stelling aan? En dan zou het kunnen dat dit wel haar beste sprong is van deze middag.
maar niet, het is niet de 1398 stand. Talina van der Wind is echt clear op dit NK. Zij kan zich net in het geweld mengen van die top 3. Want die Sanne Mulder doet al aan. Noteerde strakjes tredje 98 en dat is nou de derde afstand bij de Famkes. Dat houdt dus ook in dat dat de te klapje afstand is om nog in de finale te komen. En op de middelste schans dus Mark van der Horst, ook volgend jaar nog in de jongensploeg, net zoals de meeste Hollandse deelnemers. Ja, je denkt misschien zo nou en dan trillen de camera wordt, maar het komt, wij zitten hier op Veengroen. En naast u staat een enorme klimpeel hier in het terrein. En daar slingert Ian Tevens Hopma zo nou nog even omheen. En die dendert hier op een groen, dus als het beeld trillt, dank aan Tevens Hopma. Tevens jongen, hoe is het? Hey, goed met je, best. Kijk hem door het volhouden in de warmte. Nou, we gaan mooi een parasoltje regelen en we gaan een regenwindje voor de verkoeling. Ja, knap van me. Maar wij zijn heel benieuwd, hoe is het met jou? Nou, ik ben er dus. Nee, het verkeer zit wat in, dus, maar ik lijk er warm mee op, dus het zal een mooie wedstrijd springen. Zo. Omstandigheden liedje, mooi hè? Ja, windje in de regen, skittert mooi Sintje. Maar ja, net een heel soort vierensprong ook. Ik ben het, ik heb een ronde mist. Nou, Freek Kramer is de eerste nota met 942. Nou, dat is nog net heel rond. Maar nou ja, goed. Dan hebben we in ieder geval al rond om een mooie wedstrijd op te bouwen. Ik zou zeggen, meidje die warming up en we lekker al denken een beetje om uw cameraman. Met trillion. Ja, ik zal me net uitskoppen. En de wedstrijd hier gaat vanzelfs gewoon terug. Ja, we gaan geen opmerkelijke sprongen zien. We gaan ze wel in beeld houden, maar nog geen afstand met het klassement echt erop verhoord. Maar goed, als je naar de constructiesjoggen hier van de skansen, dan had dat alles te krijgen met de ondergrond hier. Er is een enorme fundering hier de groen in stand op het beton en daar is op een ijzerconstructie een skans gebouwd. Zo'n ze dat net doen, dan kun je hier elke keer de skans erbij opbouwen, want alles verzakkert je constant. Het zweeft je dus eigenlijk wat boven de veengroen en daar wordt op lept. Maar dat is de situatie hier in Holland. De groen, die groen zit je wat. Hè? Ja, ik heb het hier in omjouwing ik echt zien, want toen wij hierheen rieden, ben we die dikjes rieden, nou een aantal daarvan binnen nog nee, maar het liedje krek. Hele lange verkeersdrompels, want ze golven je terug het landschap omdat alles weer voortzakkert. 17,89 meter. En Mark van der Horst was buiten de sector. Nou, Mike Baks, Nies Krekt, noteerde nog centimeter 89, maar die hier in zijn eerste sprong al 68. Die staat daar voorlopig op het derde plak in die seniorengroep. Maar daar komen nog 8 toppers achter ons straks. Dus ik vrees voor hem dat dat net genoeg is, Sil. Dat denk ik net. Wij natuurlijk even naar die skansen sjoggen. En hey, door zij het krijgen, Freek. Ze ben hier heel diep de groen in slijn. Het is natuurlijk een hele aparte accommodatie hier midden in de boerenland. Het viel zuiver wat vreemd hoor. Want de skansen beginnen ik eigenlijk gewoon vanuit het land. Ben je echt zo bovenop op die groen hier del zet. En nou met het publiek is het een hele arena. Maar hoor, is hier echt een heel diep veld. Ricardo Fay, die gaat nou aardig beter. Ja, die gaat richting Balsje. En dat betekent dat hij echt een dikke 9 meter noteert. En dat er stadig gewoon toch een beetje meer tekening in de street komt. Het is nog steeds geen 20 meter, maar het gaat verder. Hidde van Dam bij de jongens. Kan die hem nog mengen in het geweld? Hij verbetert hem al. Maar ik vrees voor hem dat het net genoeg is. Want de derde afstand daar is 1687 van Roy Veles. En dat zal hij denk ik net helje hier. Ja, die strijd bij die famkes en die jongens is natuurlijk nieuwsgierig. Ik zeker voor tweede en derde plak. Want ik zocht toch voorlopig uit de voorrondes van de senioren nog net die in de bij springen. Laura Maaien? Nee. Valt er raar uit. Ja, dit is toch de gele trui ten teken van de kopvrouw in het klassement bij de famkes. Laura Maaien stier zonde.
Maar die komt net aan de tweede afstand hè, maar die staat op tredje 98. Wol van haar provinciegenote, Susanne Mulder. Maar net genoeg voor de finale. En dat is toch wel een verrassingje natuurlijk. Want zij weer namens Holland de grootste kans hebben we daarvoor. Ricardo Fay zet dus nu in 22 deel in.